het is simmer in Friesland en daarom ben we elke dag in een oor Fries dorp. En joort ben ik in een dorp dat mij groot worden is door de skipveert. Bijgelijks door het bouwen van skippen, maar ook door jild opstrieken bij de bregen. Ik ben in Wergeer. Ik ben onderwijs naar Jan Meinders, die weet alles van Wergeer. Nou zei ik zelf al, het is een dorp mij groot worden toch de skipveert, want ja, wetter. Maar wetter budget ek is. 24 reetmakers zien ze hier in Wergeer. Dat is goed, toch? 24? Ja, 24 reetmakers hier in Wergeer. En we staan hier voor het gebouw van Kijnpe Hoekstra. De grootste? De grootste werkjouwer van Wergeer. En een leuk iets om te vermelden is dat Minne Hoekstra, een zoon van deze man, die had de Elfstedentocht, wie de eerste winnaar van de Elfstedentocht. En ik denk op de redens van zijn eigenheid. Oh Jan, dit gezin, hè, dit achtervolgt me al mijn hele leven. Ja, Afke, Wergeer had als de kaart zien voor het boek van het zien van Martens Afke. Afke stient al. Afke stient al. En voor alle duidelijkheid, ik ga er maar in. Dan gaan we dat echt de wereld uit. Dit is de verbinding tussen Ljout en Wergeer. Hier is Wergeer omheen gebouwd. Alle beurtskippers uit de stadwij, die gingen hier langs naar het zuiden toe. Elke keer als ze door de bregen kwamen, hier moesten betalen worden. Als ze daar door de bregen gingen, moesten ze weer betalen. En dat weer de heen en de weeromreis. Harre. Dus dan kun je begrijpen dat irriteerde die skippers en die razen dan ik elke keer van smarige bregen biddels. Maar je bent er riek van worden. Wij zijn er riek van worden en Wergeer heeft daar maar een heel soort dingen opbouwen kunnen. We rennen nu naar de Haversbank. Dit is een geschenk van de Limburgse hongerevacuees, die hier in de oorlog west binnen. Die binnen in Wergeer, ze door de Wergerste Zuivel opwaaiden. Ze zijn weer sterk en zoen zijn ze weer omgegaan naar Limburg. Voordat ze voortgaan, hebben ze geld inzamelen, 249,50 centen. Het hout was schaars, maar op een gegeven moment in 1948 wie het houter, wie de banker en kon ze het doorhandelen om plaatselijk belang. Ja, toch de skippers ook een riek kroegel hebben. Ja, dan mag ik wel eens naar het huisje, hè? Ja, zij is me krijgt. Dit is het enige plekje wat je een Rijksmonument ompisje maaien. Is het een Rijksmonument? Het is echt een Rijksmonument en ik hoop dat ze het netjes houden. Nou, dat hoop ik ook. Dank u wel. De stenen mastroute, dat is eigenlijk de varende boten langs mijn moeilijk strijkbare mast. En dat is de route van Delfzijl naar Zeeland en die rint langs Wergeer. De boot wordt even schoon, ja. Na een tochtje over zee, onder zout, eerst even poetsen. Ja, het loopt inhoffelijk. Dan gaan we straks via het Rotwarp, door de bregen heen. En dan gaan we via Watten, via de Woud, gaan we zo weer om naar de Veenhoek. Ik ben heel erg aan maanden, maar dat gaat. Ik ben nog even iets te denken. Dingetjes verzetten en dingetjes omsluiten naar hem laatste denken. Maar hij is in principe vaak weer. Mijn wie is Zuid-Afrikaans. Dus vandaar de Zuid-Afrikaanse vlag en de Friese vlag achterop. Dat klopt, precies. Mooie combinatie. Ik heb me net een betere kapitein wensje als deze. Dit is mijn boogschroefje, hè? Dit is mijn boogschroefje. Wij hebben geen boogschroef, maar dit is mijn boogschroef. Ik zei, en die is nog goed warmer. Dus dan varen we oorlog veilig in. Ik ben onderwijs naar Ellen Visser. Die is ben in Amsterdam, maar na alle keer omzwervingen in Friesland bedarren. Want Friesland is voor haar het ultieme gevoel van vrijheid. Hallo Ellen, hallo. Hi, daar zijn we. Goed volk. Goed geblaf, man. Wauw. Wat is dit voor hoers en wat voor gebouw ben je, Ellen?
Nou, het was het voormalige kostashuis. Het hoorde bij de kerk. En nu is het heel lang mijn plekje. Nou, ik kreeg in 86 de kans om het te kopen of verhuizen. Dus het was eigenlijk, de keuze lag bij mij. En ik vond het heel spannend gekeken. Leeuwarden en waar dan en scholen en wat is handig. Maar ja, ik heb er even over geslapen, maar ik ken niet elke graspriet en ik wil gewoon niet weg. Nee, dat snap ik. Wat een prachtplek. Ik kan me voorstellen, dit wier van de tjerken, vaak is het dan wel heel oud. Dat is heel goed gezegd. Ja, Ja, het was echt het was een fijne plek, maar het was niet onderhouden en niet aangepast aan de tijd. Dus ja, het was heel eenvoudig. oud. Ja, toch, het lekt, weet je. Het was gewoon... Hoeveel verbouwingen had het kost? Nou, 3 grote in de loop der 20 jaar. En kleine dingetjes, maar 3 grote echt dingen zoals riool en isolatie en ook de ruimte erbij. Dus 3 grote verbouwingen gehad. Alles moest oors. Ja, nou ja, de buitenkant is oorspronkelijk gebleven, maar er is wel heel veel veranderd. Ja, heel veel bijgekomen en aangepast. Ik kan me wel vaststellen dat dit echt een paradies van jou wezen had. Nou, vind ik een heel goed woord. Dat klopt helemaal. Je verhuisplan? Verhuisplan? Nee. Als het aan mij ligt, blijf ik hier tot het eind. Net een keer dus. Nee, het is niet te koop, sorry. Ja, dit weer werk hier. En wat is het leuk hier. Echt op en top Simmerie Frieszoon. Maandag ben we in Noordburgum. Een heel noffelijk weekend.